En ze hebben eigenlijk nog niemand zo gek kunnen krijgen om plaats te nemen in de welbekende Goliath. Dus ja, ik word zometeen ook nog een keer, als ze een beetje pech hebben, in een Walibi-pak gehezen. Dus een konijnenpak. Nee, Walibi is geen konijn. Dat is een soort van kangaroo, hè? Lekker. Ja, lekker furry in de hurry zo meteen. Oké, nou, hartstikke leuk. Dat was de uitleg dat je tot nu toe hebt gekregen? Dat is zeer sumier. Dus er komt nu ook iemand aan. Morgen. Even kijken wat hier aan de hand is. Zo, morgen. In Doornspijk kreeg je niks zeker? Wat zegt u? In Doornspijk komt niemand zeker. Hoezo, heb je weer een t-shirtje nodig? Ik heb een t-shirt nodig. Ja, maar ik heb niks bij me, hoor. Dat hoor je toch niet? Heb je helemaal niks bij je? Nee, echt niet. Kom mee, ik rij als een gek. Verschrikkelijk met je. Ja, excuses, jongen. Ik heb echt niks bij me. Ja, je mag een handtekening van me hebben en ik kan die van Rick ook nadoen, maar daar blijft het bij. Ja, nee, dat schiet niet op. Nee, oh, excuses, maar ik krijg wel een kusje van me. Nou, kom dan. Mwah. Kijk, ja, alsjeblieft. Hey, goed wel. Nou, gezellig. Met je klote t-shirt. Ik heb geen t-shirts, mensen, dus val me niet meer lastig. Kijk, begrip retentierecht. Hè? Dat is als je in de garage gaat en je auto, je kunt niet betalen. Hij wordt gerepareerd, dan mag de garage de auto houden. Totdat dat het de rekening betaald wordt. Zo, nee, godzijdank ken ik dat niet. Nou, morgen is er weer een dag natuurlijk. Nou, goed. Maar leg het even verder uit, want ik snap er geen reet van. Ik geef die jongen even. Wat is er gebeurd? Wat gebeurt er met die karretje van de Goliath? Ja, we gaan een hele hoop dingen doen. Stand up and fight, fight! Rick Hoff! Kop dicht. Kop dicht. Is dat allemaal op een t-shirt? In 1965, Vietnam seemed like just another foreign war. But it wasn't. Different in many ways, and so were those who did the fighting. In World War II, the average age of the combat soldier was 26. In Vietnam, he was 19. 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 The heaviest fighting of the past 2 weeks continued today, 25 miles northwest of Saigon. I wasn't really sure what was going on. Goh. Ik haat hem echt. Vuile etters. Oh, die. Hij was zo dood. 18, 19, 20. En er één voor de koningin. Zo,
glijden. Het koninklijke landmacht, jongens. Puikwerk. Zo! Eia! Godverdomme, joh! Dat was hysterisch, hoor. Hoe staat het dus met een hersen, Jan? Nou, een beetje, ja, achteraf natuurlijk, een beetje agressieve knar, hè? Weet je wel, met zijn oogjes zo. Dus hij probeert zo uit te leggen over die scheidwieltjes. Ik denk, wat een vaag verhaal, joh. Maar dan komt er een keer een knal in die bosjes. En dan heb je iets van, wat de fuck is dit nou weer? En dan komen die halzen met zijn busje erop. Waarop hij zegt, lig ik. Denk, dus ik had zo, waar heb je het over, lul? Maar ik had nog steeds in de gaten dat gebeurde, joh. Wat een drama. Ja, dat was nog niks vergeleken met net, Rick. Want ik haat je, hè.